Ik weet niet wat ik ben. Wat ben ik? Stoelenmaker? Ik denk dat ik houtbewerker ben, want ik werk met hout. Ik gebruik over het algemeen oude gereedschappen en soms modificeer ik het of maak ik ze gedeeltelijk of helemaal zelf. Maar ik koop eigenlijk nooit nieuwe gereedschappen. En dat komt natuurlijk ook omdat ik liever niet met machines wil werken. Jee. 58. En hij was 70 hè, onder. Ja, dus, dan is, dus die zijtak is dan jonger. Ja. Hoeveel meter per jaar groeit hij? Ja, geen idee. Misschien een meter. Die boom, de moederstam zeg maar, die is 70 jaar. Dus gewoon na de oorlog opgegroeid. En dit is een oksel, dus een vertakking. En dit gedeelte is eruit gebroken met de storm. En die onderstam die hebben we al in de werkplaats liggen. En deze die is ook heel mooi recht. Wat wil je nou liever? Wil je op een knop drukken en dan een stapje achteruit zetten en dan gebeurt er iets? Of wil je met je handen in het zand, weet je wel? Ik bedoel, dat zijn uitersten. En ik kies voor dat laatste. Met als gevolg dat je als je met je handen door het zand gaat, weet je niet wat je tegenkomt. Terwijl als je op die knop drukt, weet je eigenlijk niet wat je aan het doen bent. En dat is een groot verschil. Voor iemand die het product maakt, moet je bezig zijn met de productie. Dat kan niet anders. Anders ben je geen ontwerper. Dan ben je iemand die te veel waarde hecht aan een ingeving. En dat is waarom ik ook denk dat een ontwerper bezig moet zijn met alle effecten van zijn keuzes. Niet zozeer het effect van deze stoel of dit materiaalgebruik. Nee, van het transport van zijn materiaal. Of die het zelf kan maken, of dat het wel of niet in Nederland gemaakt kan worden. Dat voegt of haalt waarde van het object af. In handwerk kun je links en rechts afslaan, heel makkelijk. Maar als je eenmaal een machine hebt ingesteld, gaat het alleen maar rechtdoor. Dat maakt het verschil, denk ik. Oké. Dan kan ik die weer met een bijl doen. Bijna klaar. Ik kijk nu naar het hoogste punt. Naar de hoogste top, zeg maar. Van deze vlakte. En daar ga ik nu als eerste materiaal wegnemen. En om de zoveel tijd kijk ik weer hoe het landschap eruit ziet. En ga ik net zo lang door tot ik tevreden ben. En deze schaaf die heeft, die is speciaal omdat hij een hele grote mondopening heeft. Dat is
de opening waardoor de krullen naar buiten kunnen. Omdat er hele grove spanen afgenomen worden. En de beitel heeft een vrij sterke bocht, waardoor je in het midden het meeste afneemt en aan de zijkanten niks. En daardoor kun je zo diep in het hout. Anders, als het helemaal recht was geweest, dan zou je er helemaal niet doorheen komen. Nu gaan we een andere schaaf gebruiken. Een rijschaaf. Het is een schaaf met een lange zool. En die maakt efficiënter iets vlak. Dan hoef je eigenlijk niet te meten, omdat de zool die zorgt ervoor dat hij de hoge puntjes afneemt over die lengte. Ja. Hier is hij hol en hier loopt hij zo. Dus we moeten zo, zo, zo. Dus die rechter doen we lang. En dat is wel handig, want dan kunnen we met z'n tweeën gebruiken. En dan kost het de helft van de kracht. Het zijn allemaal oude gereedschappen van voor de oorlog. Of nog ouder. Dat vind ik leuk om die gereedschappen dan weer helemaal... ja, eigenlijk liefst zo min mogelijk eraan te doen, zodat die weer werkt. Even kijken hoe die eruit ziet. Nu kijk ik of de twee latjes die ik nu dwars op het hout heb gelegd evenwijdig zijn. Doordat ik die twee latjes met elkaar vergelijk terwijl ik zak met mijn hoofd, dan kan ik zien of er nog hoge punten zijn. Hier. Die we moeten wegschaven om hem vlak te krijgen. Ja, hij zegt hol. Ja, je slaat dat randje hier de hele tijd over. Ja. Oké. Prima, zagen. En nu eerst even aftekenen. Nou ja, er is een groot verschil tussen een stuk hout door een zaagmachine duwen of een zaag in je handen nemen en een stuk hout zagen. Het is letterlijk tastbaar wat je aan het doen bent, waardoor je dus ook veranderingen op een hele concrete manier opslaat. En daardoor is het leerproces dus heel transparant en heel logisch. Ik leer er ontzettend veel van. Ik weet niet of dat in mijn stoelen te zien is, maar als mens. Dat je in mindere mate gestuurd wordt door de cultuur of de omgeving. Dat je meer sturingskracht hebt en meer autonome ontdekkingsmogelijkheden als het ware. Dan als je afhankelijk bent van een computer bijvoorbeeld. Of een bepaald computerprogramma wat jouw werk mogelijk maakt. Ik bedoel, ik denk dat je voor altijd verandering moet kunnen mogelijk maken. En dat staat haaks op elke vorm van industrialisatie of automatisering. Want die vergt van de bedenker van het proces dat het vastgelegd wordt. Efficiëntie kan alleen maar bestaan bij het vastleggen van bepaalde patronen. En ik denk juist dat je als mens moet kiezen voor het misschien moeilijke en misschien niet efficiënt. Maar ja, je leeft niet voor efficiëntie of voor kwantiteit. Je leeft voor kwaliteit, toch? It could be a spoonful of diamond, could be a
to satisfy my soul. Many lies about a little, some of them cries about a little, some of them dies about a little. Everything fight about a spoon, that spoon, that spoon, that spoon. Altijd als je dan weer denkt van, oh ja nee, ik hoef niet dat oude voorbeeld te volgen, weet je wel, met een nieuw ding. Ik doe gewoon wat ik zelf bedenk of zo, weet je wel. Maar het gaat altijd op je bek. Altijd. Altijd klopt, was het toch beter geweest om eerst datgene wat in een boek staat of bewezen is, zeg maar, te doen. Al is het maar om het te begrijpen. En in de meeste gevallen blijf je dat gewoon doen, want dat is gewoon wat er uit die duizenden jaren ontwikkeling voortgekomen is. Dus Doe ik het anders, Jelle, dan hoe het hoort? Nee, ik zag die man op het fotootje dat zo doen of zo. Het is natuurlijk veel te arbeidsintensief. Als je vandaag de dag 500 pennen zou moeten steken in 1000 deuteltjes. En met het arbeidsloon van vandaag de dag kan dat gewoon helaas niet meer. Maar het is op zich een hele goede constructie. Maar het leuke is, hier in het museumgedeelte hebben we dus een voorbeeld hangen van een deutel. Maar als je deze in een pen zou slaan, gaat die geheid stuk. En Caspar heeft dus de goede. Maar kijk, deze is hol. En dat mag hij niet zijn, want dan werkt hij zichzelf eruit of hij breekt. En dit is de goede maat. Recht. Dus je bent geslaagd voor het diploma deutelsteken. Nou, dan moeten we het maar eens even gaan proberen, Ja, denk ik. net. Hè? Dan, En je ziet dat die pen helemaal als een soort van paddenstoel zich uitzet. Muurvast in het gat. nee, ik denk dat een ambachtsman iemand is die werk levert dat van hem gevraagd wordt op de beste manier. Een vakman, iemand, of een vakvrouw, iemand die zijn of haar vak verstaat en daar ook wel in moet groeien. Hè, want ja, hij moet wel meegaan met de tijd of zo. Ik ben ook geen ambachtsman in die zin. Ik heb liever dat het fout kan gaan. Ja, dat er ruimte is voor kritiek. Dat vind ik heel belangrijk. Sterker nog, dat stel ik als voorwaarde voor het leven. Dat iets niet vast hoeft te staan. Dat iets onderzocht mag worden. En dat iets gewogen mag worden. Misschien is elke vorm van specialisatie wel dodelijk en moeten we dat helemaal niet willen. Maar het vervelende is dat je tegelijkertijd heel veel kwaliteit inlevert als je zo denkt. Want ja, ik hoor in mijn achterhoofd mijn grootvader die dan tegen mij zei van... nee, dat gaat niet zomaar. Nee, dat gaat niet zomaar, weet je wel. Zo van weet je wel, want dan wilde ik eventjes een houtsnede maken of zo. Ik zit in een soort van weegschaal daarmee. Ik hecht waarde aan steeds beter worden ergens in, maar tegelijkertijd kan het ook heel drukkend zijn. Dus in zekere zin is dat gedwongen worden om te werken of dat deel uitmaken van een structuur. Hè. Ik denk dat dat compleet anders is dan wat ik kan doen, namelijk dat ik stil kan staan wat een handeling betekent.
Nou, ik denk dat dat, wat ik beschrijf, tamelijk modern is. Ik denk dat het alleen maar kan bestaan vanuit welvaart. Ik heb genoeg zekerheden in mijn omgeving die mij dit zoeken en dit wegen mogelijk maken. Het is gewoon letterlijk waar dat als je zo'n heel proces doorgaat, dat je een ander soort van bewustzijn creëert. En ik denk dat je er bescheidener door wordt als mens. En dat lijkt me geen overbodige luxe. Het geruisloze, het feit dat het geen lawaai maakt. Dat je het zelf duwt, dat het mis kan gaan. Het feit dat het kunde vereist. Maar elke keer weer kom je erachter dat je tekortschiet. Het is toch prachtig om dat zeg maar in een goede baan te kunnen leiden en daar ook mee te kunnen leren omgaan. En, dat te kunnen leren overwinnen. En om het weer te doen, weet je wel. En weer en weer en weer. Ik ga weer mis. Ik ga weer niet goed. Om al die hoeken precies te krijgen met een handboor, zo. Dat moest ik uitzoeken, maar het was verbazingwekkend makkelijk eigenlijk. En dat geeft echt een enorm soort van controle. Want opeens kun je heel snel, heel simpel gewoon complexe hoeken maken. En ook de hoek meteen weer veranderen, weet je wel. Het is echt niet meteen meer, maar voor het volgende model kun je gewoon een hele simpele aanpassing maken. Dat zijn van die dingen die je met zo'n project leert. Als je tenminste die stap neemt naar een nieuw soort van manier van werken. Maar ik heb dus die manier ook gekozen omdat die stoelen vroeger ook zo gemaakt werden, weet je wel. Dus ik wilde ook echt erachter komen hoe efficiënt dat kan zijn, maar ook wat je ervoor moet kunnen en of het heel moeilijk is, of weet je, zo. Er zijn zoveel onnozele dingen gedaan vroeger dat ik denk dat alles mogelijk is. Elke keuze is langsgekomen en elke keuze is ook een reële overweging geweest. Maar over het algemeen werd er toch een hoop uiterlijk vertoon geproduceerd. Er werd bijvoorbeeld met stoelen helemaal niet over wat zit lekker nagedacht of zo vroeger. Dus dit is slecht, zeg maar. En dit zou goed zijn, omdat dat hetzelfde is als dat je staat. Mensen kopen een stoel om hun identiteit mee weer te geven en niet omdat die lekker zit, zeg maar. Waarom kun je niet en een prachtige stoel maken aan de ene kant en aan de andere kant een stoel maken die goed zit? En als je naar die uilenstoeltjes kijkt in dat museum, dan zie je echt gewoon dat het gewoon massaproductie is. Handwerk, maar wel massaproductie. En ik denk niet dat die mensen echt een rooskleurig bestaan hebben geleden. En dat maakt dat object wel heel anders dan een stoel die ik maak. Ik denk dat dat wel een van de grootste verschillen is. The desert sand, but one spoon of little 45 save you from another man. A man lies about that, some of them cries
about that. Some of them dies about that. Everybody fighting about a spoon. That spoon.